Dit is Café Terras bij Nacht van Vincent van Gogh. Vincent van Gogh was geïntrigeerd door het schilderen van de nacht. Hij wilde wegblijven van de standaard grijze tonen en juist de levende nacht van Arles vangen. En dat deed hij op 16 of 17 september 1888. Dit is af te lezen uit de exacte positie van de sterrenhemel op het doek. Opvallend bij dit schilderij is het contrast tussen de blauwe hemel en het geel-oranje van de huizen en het terras. Verrassende heldere kleuren, wetende dat Van Gogh 's nachts ter plekke heeft geschilderd. Hoe Vincent kon zien wat hij schilderde, heeft menig kunsthistoricus bezig gehouden. Volgens een vroege biograaf, Gustave Coquillot, had hij een hoed op met kaarsen in de rand. Maar waarschijnlijker is dat hij werkte met het licht dat van het terras afkwam. Het Café Terras bij Nacht is in het Krullenmuller altijd te zien.